De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u Christus. Toen kwamen Jacobus en Johannes, de zonen van Zebedeus, naar Jezus toe en zeiden: Meester, wij willen dat u voor ons doet wat wij u vragen. Hij antwoordde hun: Wat wilt ge dan dat ik voor u doe? Ze zeiden hem: Geef dat in uw glorie een van ons aan uw rechter en de ander aan uw linkerhand mogen zitten. Maar Jezus zei hun: Gij weet niet wat gij vraagt. Zijt gij in staat de beker te drinken die ik drink, en met het doopsel gedoopt te worden waarmee ik gedoopt word? Zij antwoordden hem: Ja, dat kunnen wij. Inderdaad, gaf Jezus toe, de beker die ik drink, zult gij drinken. En met het doopsel waarmee ik gedoopt word, zult gij gedoopt worden. Maar het is niet aan mij u te doen zitten aan mijn rechter of linkerhand, omdat alleen zij dit verkrijgen voor wie dit is bereid. Toen de 10 anderen dit hoorden, werden zij kwaad op Jacobus en Johannes. Jezus echter riep hen bij zich en sprak tot hen: Gij weet dat zij die als heersers der volkeren gelden, hen met ijzeren vuist regeren, en dat de groten misbruik maken van hun macht over hen. Dit mag bij u niet het geval zijn. Wie onder u groot wil worden, moet dienaar van u zijn. En wie onder u de eerste wil zijn, moet aller slaaf wezen. Want ook de mensenzoon is niet gekomen om gediend te worden, maar om te dienen. En om zijn leven te geven als losprijs voor velen. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, weer zo'n mooi verhaal waar we een sterke partij tegenkomen. Jezus die zijn leven geeft voor ons. Dat is een onmiskenbaar voorbeeld wat hij ons nalaat. En hier zie je dus gebeuren dat Jacobus en Johannes, die doen een poging om in te halen. Een inhaalpoging. Ze willen die andere apostelen voorbij streven om dan naast Jezus te mogen zitten. Daarbij weet ik eigenlijk nog niet eens of je wel in dat koninkrijk kunt zitten. Want moe word je daar niet meer. En zin om te zitten heb je misschien ook helemaal niet. Maar het mooie wat er gebeurt, dat is dat Jezus dus hun zegt: kunnen jullie hetzelfde als ik doormaken? En dan zeggen die leerlingen terecht: ja, dat kunnen wij. En dat lijkt brutaal, maar dat is voor ons, is dat gezegd. Wij moeten daar onze conclusies uit trekken. Want dat doopsel waarmee wij gedoopt worden, dat is natuurlijk niet alleen dat doopsel wat we in de kerk hebben ontvangen vroeger. Misschien herinneren we ons dat niet eens meer, maar dat doopsel, dat is ook het leven wat wij meemaken. Die klemmen die soms op ons leven gezet worden en hoe ga je daarmee om met die tegenslagen. Dat is ook een doop, dat is ook een reiniging. Want we moeten helaas allemaal bekennen dat wij telkens weer de mogelijkheid krijgen om het verkeerde pad te kiezen. En wat houdt ons tegen? Dat is telkens weer de vraag. Wat houdt ons tegen dat wij niet meegaan op dat doodlopend pad? En inderdaad, door dat leven heen moeten wij dat koninkrijk bereiken. En dan worden we op onze vingers getikt. We zijn hier niet om te heersen en misbruik te maken van onze macht. Machtsmisbruik is uit den boze, want we zitten allemaal in hetzelfde schuitje. En dan
klinkt Jezus die hele kerk bij elkaar. Als je als heerser der volken geldt, mag je geen misbruik maken. En daar zijn we op afgerekend als kerk. Want sommigen die ruiken de macht die in een kerk te vinden is. Maar die macht is er nooit voor eigen voordeel. Die macht is er voor elkaar. De grootste macht die wij tegenkomen in de kerk, dat is telkens weer het vermogen om die gekwetste liefde van ons weer te herstellen. Dat is het grootste goed wat wij hebben. Allemaal. Een deze dagen kwam ik een vrouw tegen en die zei tegen mij: het doet me zo goed als ik nu naar de Eucharistie ga. En zeker als we op het einde die zegen krijgen. Waarop ik tegen haar zei: bedenk wel dat ik ook die zegen ontvang. Dus niet alleen u, maar ook de priester ontvangt diezelfde zegen. Hoewel hij hem geeft aan die mensen, plaatsvervangend voor Christus, realiseer je je als priester, als mens zijnde, dat ook jij leeft en drijft op die zegen. En daarom, goede vrienden, ook via de televisie, als u naar een Eucharistieviering kijkt, die zegen, die helpt ons verder. Amen.